Goedemiddag en van harte welkom bij weer de podcast. Het is donderdag 22 mei alweer, Tom. Hoe is het met Tom? Nou, wel aardig. Ik ben niet ontevreden. We hebben zowaar hier een keertje weer regen gehad. Het stelde ook helemaal niks voor, maar we hebben wekenlang geen regen gehad. Voor Nederland is dat vrij uitzonderlijk, denk ik. Maar goed, we zitten te snakken om regen. Dat heb je mij nu hardop horen zeggen. Op het moment dat we 2 dagen regen hebben, dan is het er weer gebeurd. Maar, nee, maar het is een interessante markt en daar gaan we het gewoon over hebben. Ja, daarom. Er is aardig wat nieuws weer naar buiten gekomen. Waar zullen we mee aftrappen? Nou, ik denk dat het misschien goed is om eventjes te kijken naar de obligatiemarkt. De 20-jarige obligatie is gisteren te koop aangeboden. Dat is slecht gelopen. En dat is een hele slechte zaak. We zien nu ook dat de dollar minder interessant is, dus omdat hij gewoon minder waard wordt nu. Het feit dat die staatsobligaties in Amerika niet worden gekocht, is gewoon een slechte zaak. Want het betekent dat de markt de rente te laag vindt. Dus moet de rente omhoog. Als de rente omhoog gaat, gaan de lasten voor de Amerikaanse overheid omhoog. Dat gaat dan de economie weer schaden. Dus zoiets gaat helemaal doorwerken door de economie heen. En uiteindelijk, als niemand die obligaties wil kopen, dan zal de centrale bank moeten instappen. En in feite met gedrukt geld die obligaties gaan aankopen. Dan hebben we weer quantitative easing. En ja, dat hebben we al een keer meegemaakt op grote schaal. Maar de kans lopen we dat het weer komt. En eigenlijk is het gewoon een aangeven van de markt. Wij hebben er geen vertrouwen in dat het economische beleid van de regering Trump daadwerkelijk ook ergens op slaat. Daar komt het in feite op neer. Het vertrouwen is weg en ik denk dat dat een terechte zaak is. Ja, nou ja, aan de andere kant zien we wel dat bijvoorbeeld een Morgan Stanley juist weer heel veel vertrouwen krijgt nu in Amerikaanse aandelen en in obligaties. Ze geven een koersdoel af van 6500 voor volgend jaar voor de S&P 500. We staan nu op 5800 en ze verwachten een lagere rente. Nu zo'n 4,48 en die verwachten ze naar zo'n 3,45 volgend jaar. Nou, ik heb geen glazen bol, Tom, dus ik weet niet, wat vind jij van zo'n inschatting van Morgan Stanley? Ja, misschien hebben ze gelijk, maar het lijkt me nu nog recht praten wat krom is. Maar aan de andere kant, als we straks QE gaan zien, quantitative easing, dan komt er heel veel geld in de markt. En dan krijgen we een inflatiedruk en dan wordt geld minder waard. Dus heb je kans dat dat vele geld naar de aandelenmarkt gaat, want het gaat niet de obligaties in. Ja, dan gaan de aandelen omhoog. Maar, dus het een addertje onder het gras. Vaak is het zo dat als dit scenario gaat plaatsvinden, dat we eerst wel een keer een crash krijgen. Maar ze kunnen dus gelijk hebben. Maar ik denk niet dat het zonder slag of stoot die richting op gaat. En dat als ze gelijk krijgen, dat het met name is omdat het feiten mis is gegaan. En dat we dus dingen moeten doen die eigenlijk niet goed voor de economie zijn. Namelijk geld bijdrukken. Dat is gewoon niet goed. Maar het heeft gewerkt. En als iets heeft gewerkt, dan blijf je dat lekker doen. Totdat het een keer weer niet werkt. Maar ik kan niet zeggen dat ze dom bezig zijn of ongelijk hebben. Want ze kunnen gewoon gelijk hebben. Alleen het is misschien om een iets andere reden dan je zou verwachten. Ja. Enige kritische kanttekening die Morgan Stanley er wel bij plaatst is dat ze verwachten dat de dollar minder waard gaat worden. Nou, de dollarindex is het jaar al zo'n 8% gedaald. En zij verwachten in ieder geval nog een verdere verzwakking van de dollar. Ja, en als de dollar minder waard wordt, ja, dan gaat natuurlijk alles wat je uitdrukt in dollars natuurlijk omhoog. Dat is niet zo gek natuurlijk, hè? Als jij de aandelenbeurs van Zimbabwe bekijkt en die druk je uit in Zimbabweanse dollars, gaat de koers natuurlijk gewoon omhoog. En ik denk dat we misschien zoiets voor de S&P 500 ook wel kunnen verwachten. Ja, in die context plaats ik dus hun positieve, tussen aanhalingstekens, bericht. Dat het dus in feite is omdat ja, die dollar minder gewild is. En we dus eigenlijk in echt daadwerkelijk waarde helemaal geen hogere beurs zien. Maar ja, hij is omhoog omdat die dollar minder waard is. Die dollar minder waard is gisteren dus ook gebeurd na die staatsobligatieverkoop die niet goed liep. Dus ja, ze kunnen echt gelijk hebben, maar je zou het zien als positief. Maar in feite zeggen ze, het ziet er helemaal niet zo goed uit. Tenminste, zo interpreteer ik het. Ja.
Nou, ik moet zeggen, ik ben wel verrast wel door de snelheid van het herstel van die S&P 500. Hè? Want er zijn alweer heel veel aandelen die inmiddels alweer op een recordniveau staan. Kijk naar Booking bijvoorbeeld, die gaat gewoon maar door. Netflix, dus het lijkt ook wel alsof mensen gewoon echt niks anders meer te doen hebben dan alleen maar voor de televisie hangen. Netflix profiteert daar in ieder geval gewoon van. Maar er zijn in ieder geval wel een aantal aandelen die het in ieder geval heel erg goed hebben gedaan. Dus vind Ja, het in ieder geval wel opvallend. dat is eigenlijk een beetje, als je naar Elliott Wave analyses kijkt, die vijfde golf, daar zitten we nu volgens mij in, die vijfde golf die gaat echt een enorme overdrijving geven. En die gaat zo ver dat je in feite niet kan aangeven hoe ver die gaat komen. En ik denk dat we in een vijfde golf zitten met bijvoorbeeld een bitcoin, maar ook met de beurzen. En die overdrijving, die is niet met eventjes een eerste correctie weg. We zitten in die trend omhoog. En ik kan ook niet voorspellen hoe ver het gaat. Als we kijken, eind 98 zei Warren Buffett van nou, die beurs die is ver overdreven, hier moet je uit. Het ging er nog 150% omhoog. Ik denk dat we in zo'nzelfde situatie zitten. De economieën crashen. We zien staatsschulden gigantisch toenemen en de beurs blijft maar stijgen. Toch die hoop, en waar moeten we anders ons geld in stoppen? Hè? Dus we gaan dat maar daar doen, speculeren en hopen op meer. En zolang dat het geval is en meer mensen er meer geld in stoppen, gaat het omhoog. Ja, tot er een moment komt dat ineens iedereen denkt van ik wil naar de uitgang. En ja, dan heb je dat heel snel iedereen naar die uitgang wil en dan gaat de beurs enorm omlaag. Ik heb het gevoel dat we in dat scenario zitten en vandaar dat ik al weken zeg van neem af en toe gewoon je winsten en breng die niet terug in de aandelenmarkt, maar zet die een van de andere pijlers, zet het daarop in, zodat je als straks die crash komt, en ik denk dat die binnen 12 maanden komt, dat je cash hebt om dan in te kunnen stappen en dan de klapper te maken. Ja, dan loop je nu wat winst mis, maar als ik kijk naar met name het jaar 2000... Toen hebben heel veel mensen dus eigenlijk hetzelfde scenario gezien, bleven beleggen. Toen kwam er een correctie en zijn ze weer ingestapt, want dat gebeurde daar ook. Een aantal keren is toen gewoon zo'n 15-30% correctie geweest. En als je dan instapte, ja, dan was je degene die de winsten maakte. Hè? Dan had je extra. Dus iedere correctie bleek een instapmoment te zijn. Tot de correctie kwam die niet terugkwam. Maar ja, iedereen was alweer ingestapt en bleven erin zitten in de hoop dat. Nou, ik heb dus het gevoel dat het dat scenario is, dat we erin gefopt worden om weer in te stappen en al het geld erin te houden. En uiteindelijk ga je dan Bietenbrug op. Dan ga ik niet in mee en dan heb ik maar pech dat ik nu minder winst maak. Maar ik heb straks cash als er echt een crash komt. Ja, ik wil deze grafiek ook nog eventjes laten zien. Dit is zeg maar de zogenaamde Buffett indicator, waarbij dus de waarde van de Amerikaanse aandelenbeurs wordt afgezet tegen het GDP. En we zien in ieder geval dat we nu op 2 standaardafwijkingen boven het gemiddelde staan. Ik moet er overigens wel een kanttekening ook bij plaatsen. Hè. De markt nu is wat anders dan in 1950. Er is echt wel een duidelijke verschuiving in sectoren, bijvoorbeeld van productiebedrijven naar bijvoorbeeld techbedrijven. Hè. Kijk bijvoorbeeld naar een Google, een Amazon. We zien in ieder geval ook dat, wat je ook aangeeft, er is weinig alternatief. De rente is heel erg laag. Dus ja, dan stop je het maar in aandelen in plaats van dat je dus in de obligatiebeurs stopt. Wat misschien ook nog wel een belangrijke factor is die nu meespeelt, is dat de globalisering, bijvoorbeeld de waarde van een Amazon, wordt voor een belangrijk deel natuurlijk gewoon ook buiten Amerika, is die waarde natuurlijk gewoon gegroeid. Dus het heeft natuurlijk niks te maken met het bruto nationaal product van Amerika, maar grote bedrijven zoals een Amazon, een Apple en dergelijke, en Google, zijn natuurlijk internationaal, zijn enorm groot, hebben ontzettend veel waarde en is natuurlijk gewoon wel in deze berekening meegenomen, terwijl de waarde natuurlijk ook grotendeels buiten Amerika wordt opgebouwd. Maar ja, het is wel spannend als je naar deze grafiek kijkt, in ieder geval, vind ik, Tom. Ja, het is zeer hoog gewaardeerd. En ja, Warren Buffett heeft een waarschuwing gegeven in 98. Nou, als je ziet hoeveel hoger het toen ging, dat was echt enorm. Hij heeft die waarschuwing eigenlijk weergegeven. En je ziet nu ook in Berkshire Hathaway dat hij enorm veel geld cash heeft.
Ja, is die dan zo gek? Ja, in 2000 dacht ik ook dat hij gek was, maar dat bleek hij niet te zijn. En die man heeft zoveel ervaring dat ik geloof in die ervaring. En dat ik zou dat in 2000 heb ik dat niet gezegd. Toen was ik daar een andere mening. Toen was ik nog jong en fruitig, zullen we maar zeggen. Maar ik geloof in zijn ervaring. Ik weet alleen dat hij ook niet weet wanneer die timing daar dan van is, dat het misgaat. Maar het heeft er alle schijn van dat het eraan komt. En vandaar dat ik ook wel durf te zeggen, ik verwacht eigenlijk die correctie binnen 12 maanden, die aandelencorrectie. Betekent niet dat die beurs dus laag blijft. Nee, daarna gaat hij wel weer omhoog. Maar ik verwacht dus echt wel een enorme koersklap. En ja, dan, als dat er dan daadwerkelijk komt, dan profiteer ik. Het is niet dat ik nu niet profiteer, want ik pak nu gewoon af en toe mijn winst. En daar word ik ook niet armer van. Alleen dan hou ik het dan ja, in andere sectoren, in vastgoed, in goud, in leningen. Ja, om eigenlijk te wachten tot het moment dat ik het weer in aandelen kan inzetten. Dus ik verkoop niet al mijn aandelen, ik neem alleen de winsten op mijn aandelen. Ja, nou ja, en ik denk dat er best wel een aantal interessante bedrijven ook zijn. Ik weet niet of je ook hebt gezien dat Google in ieder geval een aantal nieuwe AI-toepassingen heeft onthuld. En ja, het lijkt wel alsof Google dat ja, echt wel helemaal de switch heeft gemaakt naar AI. Zeker verrassend, hè, naar aanleiding van het bericht vorige week van Apple, die aangaf dat er zo'n 15% minder wordt gegoogeld op de browser van Apple, hè, op Safari. Dus Google lijkt echt wel gewoon compleet de shift te maken naar AI. Dus ik weet niet, hoe kijk jij tegen bedrijven aan, zoals een Google? Nou, het is een hele mooie uitspraak die ik las, is je wordt niet vervangen door AI als werknemer, je wordt vervangen door een werknemer die met AI kan werken. Nou, dat zien we nu bij Google. Die hebben heel lang gedacht, die AI, daar doen we niks mee. Ze leken wel de Nokia te zijn. Zoals toen de tijd, toen het gsm nog alles was. En toen kwam de smartphone en ja, Nokia heeft daar gewoon niet op ingespeeld en weg was Nokia. Nou, zo is Google eigenlijk ook. Ja, wat hebben we dan aan die AI? Dat is veel te duur om dat in te zetten. Dat kost veel te veel energie. Daar beginnen we niet aan. We zijn zo populair, wij gaan daar geen last van hebben. Maar ik moet zeggen, ik vind een zoekopdracht bij een AI-generator, daar vind ik veel prettiger werken dan in feite zoals Google werkt. Dus die 15% minder, ja, daar zit ik in. Want ik vind dat het met AI werken zo ideaal. En ook ik heb het omarmd. Ik gebruik het. En, ik laat niet mijn teksten schrijven door AI, maar ik laat ze wel nakijken door AI tegenwoordig. En als ik iets wil weten, dan vind ik het heel interessant om dat via AI te doen, omdat hij me dan ook kan aangeven wat de bronnen zijn. Nou, zo kan ik dan naar die bron toe om te kijken wat vind ik daarvan. Dus ik denk dat het een goede stap is van Google. Als ze het niet hadden gedaan, hè, ze zijn al laat, maar als ze het niet hadden gedaan, dan waren ze gewoon over en uit geweest. Dus ze moesten uiteindelijk wel. En dan is het de vraag hoe eigenwijs is een leiding van een bedrijf om vast te houden aan wat een succes was. Nou, en dan hebben ze eigenlijk al te lang vastgehouden. Misschien wel 3 jaar te lang, maar nu zijn ze dan om. Ik hoop voor Google dat ze op tijd zijn. Hè, maar heel veel andere partijen hebben eigenlijk al een rol overgenomen. En als je eenmaal gewend bent om te werken met een AI-programma, ja, dan vraag ik me af of je echt nog teruggaat naar Google. Want je hebt niet het idee dat dat dus anders is dan vroeger. Ze zijn dus al vrij laat en ja, we zullen het in de toekomst weten of het misschien toch al te laat was. Ja, ja. Nou, wat ik in ieder geval wel ook wel opvallend vind, is ze hebben zo'n 7 verschillende nieuwe toepassingen hebben ze onthuld. Onder andere dus een text-to-video. Dus je kunt gewoon zo meteen iets schrijven en dan wordt er gewoon automatisch een video gegenereerd door Tom op basis van de input die jij dus geeft. Allerlei integraties met je Android-telefoon en de camera, dat je boodschappen kunt gaan doen en eigenlijk gewoon een gesprek kunt voeren met je telefoon om te kijken of dit nou wel zo gezond is voor je, of dat past in jouw dieet bijvoorbeeld. Of dat je misschien een mooi recept daarvan kunt maken. Heel veel ook met het genereren van afbeeldingen. Dus ja, je hoeft wat dat betreft niet meer met Photoshop aan de slag te gaan. Je kunt gewoon met AI je afbeeldingen laten genereren. Dus ja, er komt wat dat betreft wel heel veel nog aan. En ik vind het wel grappig ook de hele wedstrijd tussen bijvoorbeeld een ChatGPT en alle andere, zoals een Claude bijvoorbeeld. Je ziet
vrijwel dagelijks dat soort partijen blijven groeien, blijven ontwikkelen. En het is gewoon niet meer weg te denken. Ik weet niet of je ook dat bericht nog had gezien hè, van de CEO van Fiverr, die eigenlijk waarschuwde aan zijn personeel van let op, het zou wel eens kunnen zijn dat binnen een jaar al jullie functies zijn vervangen door AI. En ik denk ook terecht, hè, wat jij opmerkt, het gaat niet alleen zozeer om het feit dat jouw baan wordt vervangen door AI, maar door iemand die in staat is om met AI te werken. Dus als jij dus zegt, ik blijf lekker op mijn typemachine en ik ga niet met de computer aan de slag, of ik blijf lekker op die paardentram en ik ga niet mee, dan word je waarschijnlijk wel ingehaald door de techniek. Ja, en dat gaat heel snel, hè? Want dit knappe koppie wat je hier ziet, over 5 jaar zie je dit knappe koppie nog steeds. Ik ben geen stap verouderd, hè? Ja, de reden is dat er over 5 jaar kan ik mijn beelden die we nu maken, kan ik gebruiken om mij andere dingen te laten zeggen. En dan blijf je dus mij zien zoals ik er nu uitzie. Ja, fantastisch natuurlijk. En ja, uiteindelijk wordt dan gewoon dat gemaakt. Terwijl ik ergens zit te typen aan een strand, genieten van mijn pensioen, zie je de jonge Tom nog steeds video's naar buiten brengen. En die vertelt daar gewoon over. En het lijkt net alsof hij dat zelf dan zegt. Maar ik word dan niet meer ouder. En ja, dat zijn de zaken die nu mogelijk gaan worden. Dan kan je zeggen, ja, dan ben je dus vervangen. Ja, ik ben wel vervangen, maar ik moet nog steeds die tekst leveren. Dan moet iemand die tekst leveren. Nou, dan kan het toch zijn dat je zegt, ja, dan laat je AI die tekst nog leveren. Maar dan moet ik hem nog steeds de opdracht geven om dat te doen. En in die zin, uiteindelijk de inkomsten die daar dan uitkomen, die zijn dan hopelijk wel voor mij nog steeds. Maar ja, er worden heel veel dingen mogelijk. En dan kan je zeggen, ja, maar dat is dan slecht of nee, het is een verandering. Dat is hetzelfde als toen de computer kwam. Toen waren ook heel veel mensen die zeiden, ja, maar ik heb dat toch gewoon in ordners zitten en dat kunnen we toch allemaal gewoon nakijken. Ja, dat kan, maar in een computer is dat wat handiger te gebruiken. Dan kunnen ook anderen daarin. Nou, en zo is dat nu met AI ook. Helaas is het ook zo dat er hele slechte toepassingen mogelijk op zijn. En dat is met name de overheden die dat dan gaan gebruiken. Omdat dus, hè, dat zien we eigenlijk, er zijn overal schande van de criminaliteit en dergelijke. Maar de overheden zijn vaak de grootste criminelen. Omdat ze dan zeggen, ja maar het is nu oorlog, dus nu mogen we het wel misbruiken. Maar AI, zoals we dat zakelijk gebruiken in de meeste gevallen, is een aanvulling, een verbetering van wat er al mogelijk was. En zo zou je het moeten zien. En zie je het als een bedreiging, ja, dan heb je echt een probleem, want dan is het ook. Ja, nee, 100%. Ik vraag me alleen af of je dat geld dan gewoon in dollars of in euro's of misschien ook wel in bitcoin. Ik weet niet of je hebt gezien, ook bitcoin ging even naar de 111.000 dollar. Heeft daarmee weer een nieuw record aangescherpt. Dus het lijkt alsof er toch weer een nieuwe golf in is gezet, Tom. Nee, dit is nog steeds die golf 5 hoor, wat mij betreft. Echt die extreme golf, die kan wel naar 250.000 gaan. Dat is echt, hè, dat gaat niet in één lijn door. Maar wat mij betreft is dit die laatste grote golf richting Bitcoin, waarbij echt iedereen erin gaat. En dan is dan de vraag, als er dan niet een killer applicatie komt waarmee je dan daadwerkelijk dat muntje ook echt gaat gebruiken. Als die er niet komt, dan is het daarna over. Nou, ik kan niet garanderen dat hij er niet komt, maar ik kan ook niet garanderen dat hij er wel komt, dat hij is er nog niet. En dat is eventjes het grote punt. Op dit moment is het een munt die heel gewild is, die wordt gevraagd en als er iets gevraagd blijft worden, dan gaat hij omhoog. Als die vraag wegvalt en er is geen noodzaak om Bitcoin te hebben, want er zijn ook alternatieven, ja, dan gaat het weer helemaal mis. Dus dat het omhoog gaat, ja, dat kan ik helemaal terugleiden naar golf 5 en dat extreem ook. Maar ja, dan is de vraag, komt er iets waardoor we zeggen, ja, dat kan alleen maar met Bitcoin. Nou, die overtuiging heb ik niet, want er zijn ook heel veel andere muntjes. En er zijn overheden die zeggen, ja, maar wij komen met onze eigen cryptomunt en die moet je gebruiken. Dus ik vind het heel eng. Ik stop er geen geld in voor de hele lange termijn. Ik heb wel wat geld in onder andere Bitcoin zitten. Dat is speelgeld voor mij. Maar ik ben niet overtuigd dat het op de lange termijn, dat het dus Bitcoin gaat worden. Maar ik geef wel toe, op dit moment is het een fantastische speculatie. Ja.
Nou ja, ik vind het nog steeds in ieder geval een hele interessante ontwikkeling. Dus ik ben ook blij dat ik daar ja, helaas niet op 7 cent ben ingestapt. Ietsje later helaas. Maar ja, toch in ieder geval toch ja, hiervan mee profiteer. Ik ben overigens ook benieuwd of er nog vragen zijn van de deelnemers op deze podcast. Want ja, stel gewoon je vragen via de chat. Ik heb overigens ook nog wel een mooi ja, document opgesteld. Omdat we hadden het net al over dat je ook iets met vastgoed moet doen. Ik heb in ieder geval ook een hele mooie gevonden. Vastgoed in de vorm van zendmasten. Want we weten nu eenmaal, dat gaat waarschijnlijk toch niet helemaal verdwijnen. Telecommunicatie, telefoons. Waarschijnlijk wordt het er allemaal. En er is in ieder geval een bedrijf in Amerika die zich daar helemaal op heeft gespecialiseerd, op toegelegd. En mocht je in ieder geval die analyse willen ontvangen, laat dan eventjes het woord REIT, dus Real Estate Investment Trust, is de afkorting. Dan zal ik dat document eventjes naar je toesturen. Ik vind het in ieder geval een hele interessante, met een heel mooi dividend rendement. En wat mij betreft ook nog aardig wat groeipotentieel. Want hoe kijk jij aan tegen dat soort vastgoedbeleggingen, Tom? Nou ja, vastgoed. Ik heb natuurlijk ook vastgoed. En het kan heel interessant zijn om daar in een deelsector te zitten. Overigens even voor degene die deze video later zien. Want dit is nu live, maar jij ziet hem misschien later op het YouTube kanaal. Dan moet je even in de beschrijving van de video kijken. Want als je het op video ziet, dus op YouTube ziet, dan geldt het niet dat je rechtstreeks dat even kan vermelden. Want ze zitten niet meer live te kijken. Dus dan geldt even de beschrijving in de video. Ja, vastgoed. Ja, ik ben dus belegger in vastgoed in de Verenigde Staten. En dan wordt nu gezegd, en dat zie je ook in de pers, oh het gaat zo slecht met vastgoed. Maar de Verenigde Staten is zo groot als Europa. En als wij het over de vastgoedmarkt hebben en je gaat nu praten over Barcelona, dan heeft dat niks met Nederland te maken. Nou, dat is hetzelfde in Amerika. En die vastgoedmarkt bestaat uit heel veel deelsectoren. Je hebt supermarkten, je hebt winkelcentra, je hebt huizen, je hebt kantoren, maar je hebt ook zendmasten. En ja, dat soort niches, die kunnen ontzettend interessant zijn. En nou ken ik die van de zendmasten zelf niet, die heb ik niet geanalyseerd. Maar dat soort zaken zijn natuurlijk wel interessant, want de hoeveelheid zendmasten neemt toe. Met de hoeveelheid aan de zendcapaciteit die toeneemt, wordt de afstand die overbrugd moet worden steeds kleiner. Je moet zendmasten dichter bij huis hebben, omdat we enorme hoeveelheden data heen en weer kunnen sturen. En dat betekent dus dat er heel veel zendmasten bij moeten komen als je die techniek blijft gebruiken. En vooralsnog ziet het er naar uit dat we die techniek vooral blijven gebruiken. Natuurlijk, ze zijn ook satellieten, dus er is een alternatief. Maar gezien de data die nodig is om echt heel veel te kunnen doen, ja, dan ga je niet via een satelliet laten lopen, denk ik dan, want dat is ook duurder. Dus dan denk ik dat zendmasten een interessante belegging kunnen zijn. Ja. Ja, daarom, want je hoort in ieder geval ook wel discussies, hè, dat er, als je kijkt naar de prognose van het aantal satellieten wat nu al in de ruimte is en wat er nog extra bij gaat komen, hè, ja, dan wordt het waarschijnlijk wel behoorlijk druk boven ons hoofd met alle verschillende satellieten, met alle consequenties weer van dien. Overigens, ja, ik denk inderdaad ook nog steeds, het vastgoed is zeer interessant wat mij betreft. Ik heb ook nog een hele mooie REIT gevonden die zich bezighoudt met gezondheidszorg. En ja, als ik zo om me heen kijk in Europa en in de Verenigde Staten, en vooral de Verenigde Staten, dan kan ik me haast niet voorstellen dat er geen behoefte is aan nieuwe gebouwen voor ziekenhuizen en dergelijke. Want we zien dat er steeds meer mensen natuurlijk gewoon met chronische ziektes te maken hebben. Deze REIT die ik in ieder geval heb geanalyseerd, heeft ongeveer zo'n 65% onderwaardering op basis van de discounted cashflow methode. Dus wat we gaan doen is de toekomstige kaststromen, die gaan we verdisconteren. En we gaan dan ja, een waarde daaraan toekennen. En dan zien we eigenlijk dat deze nog ontzettend veel potentie heeft. Als ik daar in ieder geval die ja, discounted cashflow methode op toepas. Dus niet alleen een mooie inkomstenbron, maar ook wellicht, ik heb geen glazen bol, helaas. Ik had er wel een, maar hij werkte niet, dus ik heb hem ook maar weggegooid. Maar op basis van die strategie wel in ieder geval een inschatting maken
om ja, te kijken van wat zou die waardering eigenlijk nu moeten zijn. Dus als je die ook wilt hebben, laat ook eventjes het woordje gezondheid achter in de chat. Dan kom ik daar in ieder geval eventjes op terug. Ik zag overigens nog eventjes een vraag ook voorbij komen van Arie. Die zegt, zou de bitcoin niet als een nieuwe wereldmunt kunnen gaan fungeren nu de dollar verder afzwakt, Tom? Ja, wat mij betreft niet, want de transacties in Bitcoin zijn nog te duur, die kosten te veel stroom. Er zijn andere muntjes die dat beter zouden kunnen, want dan ga je de munt gebruiken als munt. En dat doen we met Bitcoin niet. Bitcoin is nu een verzameldingetje. Hè? Zoals wij goud in de kluis leggen, zo gebruiken we Bitcoin. We kopen het en we bewaren het, we doen er niks mee. Dus nee, wat mij betreft is het geen gebruikte munt. Het is nu nog een alternatief voor goud, zullen we maar eventjes voor heel veel mensen, waarbij je het gewoon neerlegt. Dus nee, ik denk van niet. Nee, nee, ik weet niet. Ik denk dat misschien, hè, met bijvoorbeeld zaken als een Lightning Network, iets wat je programmeert bovenop die Bitcoin, wellicht wel, als daar behoefte aan komt. Maar op dit moment is het inderdaad een store of value. Hans zegt ook, ik denk dat Bitcoin nu het nieuwe goud is, hoe hoger de prijs, hoe meer er gaan deilen. En Bitcoin zijn een vast aantal. En dat is, ja, net als met goud eigenlijk, hè. Er is geloof ik 1 Olympisch zwembad vol aan goud, qua hoeveelheid. Bij Bitcoin is er een vaste hoeveelheid van 21 miljoen. En ja, meer zullen er niet zijn. En dat kunnen we natuurlijk gewoon van de dollar en de euro niet zeggen, volgens mij, hoeveel er maximaal in omloop wordt gebracht, de ton. Nee, dat blijft bijgedrukt worden. En ik denk dus dat daar binnenkort heel veel meer bijgedrukt gaan worden. Want de overheden blijven gewoon tekorten op tekorten stapelen. En daarbij, als niemand die staatsobligaties wil kopen, dan moeten die centrale banken wel geld creëren om dat dan te blijven doen. Ja, totdat het systeem een keer in elkaar klapt. En dat gaat natuurlijk ook een keer gebeuren als je op die manier vals blijft spelen. Maar ja, goed, als we kijken naar goud. Er is inderdaad 1 Olympisch zwembad vol met goud is er. Er wordt nog steeds goud gevonden, maar er wordt ook goud opgemaakt. En in die zin is het niet zo dat er een enorme hoeveelheid goud bij komt. Het is, ook de bevolking van de wereld blijft nog steeds groeien. Dus als je gaat kijken hoeveel goud is er per persoon op de wereld, dan wordt het eigenlijk steeds minder. Want de goudhoeveelheid neemt zo weinig toe, terwijl de wereldbevolking sneller toeneemt. Ja, dan is daarbij het feit van, is het dan echt zoveel dat het een marktverstoring zou hebben. Het zou wat anders zijn als wij het voor elkaar zouden krijgen om bijvoorbeeld een, hoe heet zo'n ding in de ruimte, als we die kunnen opvangen, komeet. Maar die van goud is, ja, dan is het anders. Maar die kans is niet zo heel groot dat we die even kunnen opvangen en even kunnen stoppen en dan het goud kunnen gaan delven. Maar ja, dat zijn dan zaken. Dat zou een verrassing geven. Of ze vinden op de maan vinden ze goud, ik noem maar wat. Ik bedoel, dat zal niet zijn. Maar dan heb je een verrassing. Maar normaal gesproken is die goudmarkt ook wel zo stabiel dat daar niet echt een marktverandering in plaatsvindt. Dat hebben we wel in het verleden gezien, toen in Zuid-Amerika wat goud ontdekt werd. Toen was dat natuurlijk voor Europa ineens een enorme schok. Van hé, er is heel veel goud. Nou, dat viel wel mee, dat heel veel goud. Maar ja, voor wat het toen was, was dat een schok. Nou, zo'n schok verwacht ik in goud niet meer. Nee, wat misschien ook nog wel interessant is, nu we het toch over goud ook hebben, is de uitbraak van de Junior Mining Index in Canada. Wellicht ook wel interessant, omdat het vaak ook een voorloper is voor een verdere rally. En ja, recent is deze index door de 650 gebroken. Hoe kijk jij dat tegenaan, tegen dat soort junior miners? Nou ja, in feite is het zo dat de grote goudmijnen, die zijn de eerste die in waarde stijgen. Dat hebben we de afgelopen tijd wel gezien dat dat gebeurde. Als dan daar de beleggers het idee krijgen van ja, die hefboom is niet groot genoeg, dan ga je naar de juniors, want daar kan het dan echt knallen. Ja, en als je daar de goede kiest, net voordat bijvoorbeeld een grote nieuwsbrief erover gaat schrijven of een grote krant erover gaat schrijven, ja, dan kan je gewoon stijgingen van 1000% zien. Nou, die speculatie, die begint nu. En ja, dan kan het echt gigantisch worden. En helemaal aan het begin van mijn carrière had je Bre-X. Ik weet niet of je dat nog kan herinneren. Was ook zo'n goudzoeker uit Canada. Nou, die ging
volgens mij keer 20.000 of zo. Dat was echt extreem was dat. Iedereen wilde ze hebben. Dat dorpje waar de mijn gevestigd was, die mensen waren allemaal multimiljonair geworden. Want die hadden allemaal wel wat aandeeltjes en dat ging zo hard omhoog. Dat bleek later, toen ze in Indonesië een goudmijn hadden. Toen sprong de hoofdonderzoeker uit een helikopter. Het enige punt was, die was aan het vliegen, die helikopter. Dus de vlucht omlaag ging prima. De landing van die man die uit die helikopter was het probleem. Hij is doodgevallen uiteraard dan. En toen was het zo, waarom heeft die man zelfmoord gepleegd? Ja, dat bleek omdat hij zijn zaak allemaal besodemieterd had. Dus dat aandeel ging helemaal naar beneden. En dat heeft dus ervoor gezorgd dat sinds dat moment die hele sector, met name die goudzoekers, nooit meer is geworden wat het toen was. Dus het is opmerkelijk dat we nu zo ver zijn dat er weer aandacht voor is. Er zijn natuurlijk een generatie verder. Als je een generatie ziet dan 10 jaar, dan zijn we al vele generaties verder. Dan praten we al over 3 generaties verder. Maar ja, het is opmerkelijk dat het er nu gebeurt. En dat lijkt erop te duiden dat we mooie tijden tegemoet gaan, zullen we maar zeggen. Ja, ja. Ik heb overigens ook een onderzoeksrapport geschreven over dit soort junior miners. Dus mocht je die in ieder geval willen hebben, reageer dan eventjes met het woordje goud. Dan stuur ik je dat document ook eventjes toe, want ik denk dat daar best wel een aantal goudmijnen tussen zitten. Die wellicht inderdaad in waarde zouden kunnen stijgen. Dus interessant denk ik om alvast je huiswerk te doen, te kijken welke goudmijnen, welke junior miners wellicht interessant zouden kunnen zijn. En om die dus in de gaten te houden. Ik zou ook nog eventjes een vraag van Daisy. Deze zegt, komt die rijtanalyse ook op de website vip.beleg.com? Ja, zeker Daisy. Dan gaan we zeker ook op vip.beleg.com ook plaatsen. Dus, en even kijken, ik zie in ieder geval hier ook nog een vraag van Hans. Even kijken. In een experiment met CERN, 175 meter onder de grond, is het natuurkundige gelukt om een lood kortstondig in goud te veranderen. Het gebeurde door 2 lode stalen met bijna lichtsnelheid op elkaar af te schieten. Ja, ik weet niet, heb jij ook daar ervaring mee, Tom, om met grote snelheid, de snelheid van het licht, 2 lode pijpen op elkaar af te laten en dan te laten veranderen in goud? Ja, ik heb het gelezen en ik heb 2 stukken lood tegen elkaar gegooid. Ik heb het net niet gehaald, dus ik moet ietsje harder leren gooien. Nee, maar ik heb het gelezen dat dat is gebeurd. En de hoeveelheid goud was nou niet echt om nou direct in paniek te schieten over de goudmarkt. Want het was een fractie van een fractie van een fractie van een fractie van een gram. En dus de hoeveelheid energie die erin stopt is om dit te doen, zou betekenen dat als wij 1 ounce goud daaruit willen houden, dat de wereld gewoon een week lang zonder energie moet, want die moet allemaal naar CERN toe. Dus in die zin, het is gelukt. Nou, dat het kan, wisten we theoretisch al, want goud komt vanuit de sterren. Waarom vanuit de sterren? Als een ster ontploft, is die kracht zo sterk dat dus lood in goud verandert. Nou, dat is de kracht die ze in CERN aan het opwekken zijn. En goud is dus in feite sterrenstof, want dat is waardoor het is ontstaan. En ja, in CERN kunnen ze dat nu, alleen ja, die hoeveelheid die ze daar kunnen ontwikkelen, die staat natuurlijk niet in verhouding met een ster die ontploft. En als je dan ziet hoeveel goud daaruit voortkomt, dan weet je hoe waardevol goud in feite is. Want de hoeveelheid is heel beperkt. En ja, het is wel leuk dat het gelukt is. Het geeft goed aan hoe de ontwikkeling van wetenschap ons ergens brengt. En in de middeleeuwen was het een alchemie, die zou wel eventjes lood in goud veranderen. Dat kunnen we nu. Het is geen theorie meer, we hebben het echt gedaan. Het was een minieme hoeveelheid, maar we hebben het gedaan. We hebben bewezen dat het daadwerkelijk vanuit een ontploffende ster goud ontstaat. En dat het dus daadwerkelijk daar ook vandaan komt. Ik vind het een mooie zaak, maar hebben we er veel aan? Ik denk het niet. En ze kunnen dit onderzoek er niet van betalen. Dus in die zin is het maar goed dat we onderzoek eigenlijk subsidiëren. Want als ze het moeten doen van commercieel verhaal, dan zouden ze dat niet redden. Nee. Nou ja, misschien kunnen ze het wel gewoon financieren als ze wat extra dollars bijdrukken. Hier misschien nog eventjes leuk om te laten zien. Als je kijkt naar de hoeveelheid dollars in omloop in het jaar 2000
was er ongeveer zo'n 5 met heel veel nullen in omloop. Ik kan het niet eens meer uitspreken, Tom, of het nou billions of millions of trillions is. Maar toen was er in ieder geval 5. Inmiddels staat het zo rond de 20. Dus in 25 jaar tijd is er gewoon ongeveer zo'n 4 keer, 5 keer zoveel geld in omloop gekomen. En dat vind ik wel gewoon, wel opmerkelijk. Als er in best ineens gewoon in 25 jaar tijd gewoon 5 keer zoveel geld of 4 keer zoveel geld in omloop wordt gebracht, kan ik me voorstellen dat de huizenprijzen in best behoorlijk omhoog gaan. Stel dat er verder gewoon niks anders gebeurt. En dat is ook wat wij denk ik gewoon ook in de realiteit gewoon zien. Hè? De huizenprijzen gaan omhoog. Dat wil niet zeggen dat de waarde van huizen ook toeneemt. Maar omdat alles wat je uitdrukt in iets wat minder waard wordt, dat zal wat dat betreft gewoon in prijs gaan stijgen. En dat geldt denk ik gewoon voor vastgoed. Dat geldt denk ik ook voor aandelen. Dus dat geldt denk ik ook voor goud. Dat zal ook ongetwijfeld een deel van de verklaring zijn waarom goud in prijs stijgt. Niet zozeer in waarde, want 100 jaar geleden kon je met 2 gouden munten een maatpak laten maken. Nu kun je met 2 gouden munten nog steeds een maatpak laten maken. Dus het is niet zozeer dat de koopkracht is toegenomen, alleen de prijs van in 1933 10 gulden, een stuk 4,52 €, nu 550 euro. Heeft niks te maken met het feit dat goud nou zoveel meer waard is geworden. Maar ik denk wel dat er in ieder geval er aardig wat inflatie in ieder geval is. Dus, en die is meer dan alleen denk ik gevoelsinflatie, Tom, zoals Gerrit Salm dat altijd noemde. Ja, als we kijken naar goud, dan kan je nog in ieder geval zeggen van mijn koopkracht is gelijk gebleven. Als je gaat kijken naar de hoeveelheid goud en de hoeveelheid munten, en dus dollars bijvoorbeeld of euro's, dan zou goud eigenlijk nog veel meer waard moeten zijn. En dan kan je nog zeggen, hey, zou het dan niet veel hoger moeten zijn? Dus in die zin, goud is een goede plek gebleken om je geld in te bewaren, maar dan heb je je koopkracht behouden en heb je geluk, want in feite we zien nog niet dat je er geld op verloren hebt. Want als een reële verhaal zou zijn, als we terugkijken naar de jaren 30, dan, en de hoeveelheid goud en de hoeveelheid geld, dan zou nu goud $29.000 waard moeten zijn. Dat is maar $3300 waard. Dus het loopt niet helemaal gelijk. Maar als we dan kijken naar de maatpak, die is wel gelijk gebleven. Nou, hoe komt dat? Ja, we kunnen goedkoper maatpakken maken dan dat we dat vroeger deden. Dus dat maakt dan dat de techniek ons ook hierin helpt. Maar zouden we eenzelfde economie hebben als dat we in de jaren 30 vorige eeuw hadden, dan hadden we er wel op verloren. Maar gelukkig is de mensheid nog steeds in ontwikkeling. Dus kunnen we zeggen, ja, de koopkracht is gelijk gebleven. Nou, dan is het dus een goede plek om je geld te bewaren. Want had jij gewoon dollars in een schoenendoos gestopt, dan zou het nog geen 1% waard zijn van wat het toen waard was qua koopkracht. En ja, goed, en dan is al de vraag of die dollar nog überhaupt geld waard is, want die hebben ze ook wel weer vervangen een aantal keren. Dus dat documentje, dat papiertje waarop dan staat dat een dollar is nu niks meer waard als je dat had bewaard. Had je er aandelen van gekocht, ja, dan is het ook de vraag van heb je er dan goed geboerd? Want als je aandelen hebt gekocht van een bedrijf wat failliet is gegaan onderweg, dan heb je ook niks. Dus dat maakt ook dat het heel lastig is om te zeggen van iets is het beste. Helemaal niks doen en jij had aandelen General Motors gekocht, bestaat nog steeds het bedrijf, maar die aandelen niet. Er zijn wel aandelen General Motors, maar die zijn ontstaan na het faillissement van het bedrijf. Dus dat zijn niet dezelfde aandelen. Dus er is van alles om te zeggen van je moet actief beleggen. Maar je moet ook kijken van, ja goed, wat doe ik er precies mee? Actief beleggen hoeft niet te betekenen dat je echt actief moet traden, maar je moet er wel bij blijven. Je zou wel uit aandelen General Motors willen zijn gestapt voordat het failliet ging. Ja, wanneer ben je er dan uitgestapt? Dat is dan de vraag of je de winst mee hebt gehaald. Ja, wat mij betreft, ik heb op dit moment geen nieuwe onderwerpen meer, Harm. Ik weet niet of jij nog iets hebt? Nou ja, volgens mij kunnen we wel een hele week vullen, maar ik weet niet of dat nou heel handig is om te doen. Ik stel gewoon voor dat we gewoon volgende week gewoon donderdag om 12 uur gewoon de draad weer oppakken. Dan zit ik nog heel even in Italië. Daarna ga ik weer maatpakken laten maken in Vietnam. Dat is veel goedkoper dan in Europa, heb ik ontdekt in ieder geval.
En daar kunnen ze in ieder geval ook hele mooie maatpakken laten maken. Maar volgens mij hebben we in ieder geval de belangrijkste onderwerpen wel besproken. Tenzij er nog op dit moment echt brandende vragen zijn in de chat, dan laat ze in ieder geval dan nu even weten. Maar anders wil ik jou in ieder geval ontzettend bedanken, Tom, voor wat mij betreft weer in ieder geval een hele leuke podcast. En natuurlijk alle deelnemers ook ontzettend bedanken voor de vragen, voor de interactie. Het delen ook van dit soort mooie feiten zoals Hansen over CERN, over lood tegen elkaar aanboksen. Dus ik vind het in ieder geval heel erg leuk om ook de interactie wat meer te laten plaatsvinden. Dus laat vooral ook gewoon je vragen, je opmerkingen gewoon weten in de chat. Dus wat mij betreft, Tom, ontzettend bedankt. En we zijn er wat mij betreft gewoon weer volgende week donderdag om 12 uur wat mij betreft. Ja, hartstikke bedankt ook. En jij nog een prettige week in Italië en dan spreek je volgende week. Gaan we zeker doen. Houdoe. Houdoe.